Dan gaan we los met het feit dat Jeroen de Vos dus al van de start omslaan wie daar onder de wal bij Balk. En toen lijnen ze sa en dan, als je dat dan zo dat is zoveel ellende. Ja, dan denk je van ja, die jongens die showen morgen pas weer. Nou ja, dan gaat het beeld wel omhoog. Maar het is dan net helemaal kleren, maar dan heel soort barren verzels. Nou, we starten voor een route onder een prachtige loft van Nijbalkta onder de Wienop. En dan weer om naar de Slettemerwal. En dan mij weer 2 ton kies en dan gaat het zo verder. En die start ging los met Sibo Siesling, een beetje onder Henk rechts. En dan komt Tony Brundle hier onder los. Die had los litten, om het zo maar te zeggen. Die moest wat bij waarom en die moest even ademheljen. Want Tony Brundle die spurte wel een heulijn voort. En zag ging de man dan los in dit T-track van de lossen. Ja, het is skitterend waar hier op de Slettemer. Hé, daar komen die man van de Eelkjoen. Ik ben even bezig, zit hier in een mest. Wat een fiddelen al hier. Nou, we gaan maar verder met de start. Jelle Talsma die maakt even achter een peermeesken los. Hij gaat achter Henk rechts langs. Dan maakt het draaien op Riesenbos. Ja, dan zit Jelle Talsma helemaal in het verdomhoekje. En dan kan misschien die orenkandidaat wel van de titel wel verder komen. Hé, hier is de Eelkje. 2 minuten na de start startte die ik nog even. En die door mij. Nou, en Cecile Njoggende, ik vind het een fenomenale prestatie. Zonder vleugel ik nog. Geweldig dienen van die man. Ze dienen in dit speeltje even net mee. Want de top, dat ging Tony Brundle, ik zei het al, hier een goede start. En dan gaat er op wijn de heugste tonnen. En dan zitten de jongens van los daarachter. Maar er komt nog iemand tussen terug aan. En die zit waarschijnlijk achter Tony Brundle langs leren. Want dit is Michiel Kalsbeek. En die zei van ja, ik wil eerst wel even. En dat koeder ik nog voor los. En dan komt er als tweede om de tonnen. En dan als tweede komen de jongens van los om de tonnen. Nou, en dan zie je dat hele zwikje zak in. De gebeurde van alles bij die tonnen. Ja, en dan het Sibo Siesling. Ik denk dat er even de zieken inhouden had. Want hij koert er krijgt net of er krijgt albo. Nou, wie een opzitter. Het ging helemaal goed. Keurige regel al hier. Waardoor we er wel helemaal achter in het veld bedarren. En dat is voor een van de favorieten natuurlijk altijd net leuk. Nou, Tony Brundle koert er strok in. Maar hij ziet wat achter de middenboord. En de laatste man, hoe is het mogelijk, Riesenbos. Die komt wel eens in de ton aan. En die maakt nog een extra rondje meisje. Ja, we werden naar Tony Brundle. Want die komt goed terug. Die houdt voorlopig stand. Het leidt ik wel goed in. Hij moest wel enorm soort wiens verstouwen. En het is eigenlijk voor Tony Brundle helemaal net het pan. Nou, je moet zorgen dat het ondiep is. Want het zwut mat omheug. Maar hij leidt er nog goed voor. Skitterend. Geen enkel gevaar. Michiel Kalsbeek. Ja, Michiel Kalsbeek doet nog tweede. Dat is geen enkel probleem. Die doet het mooi. En zo dachten wij van hé, we krijgen wat een oorsoortige race. Tony Brundle om het tonnen. En dan verder. Hé, daar komen de jongens van Los al. Michiel Kalsbeek is het nog, maar die jongens van Los binnen op het tweede plak. En die komen hult die dichter en dichterbij. Dat skip vaart eigenlijk als een van de husten. Je mag het op video maar eens even nice en dan kan je hem zo aanklikken. En dan weet je hem hoe hut dat ze varen. En dan weet je hem dat de jongens van Los enorm hut varen en geconcentreerd beziekje daarheen te gaan. Dit is die pijler, die kan ze krijgt zeggen. En dan mij nog het zwart even naar beneden trouwen. Henk rechts. Maar Henk rechts zie je er goed bij. Die kwam goed terug. Want zomaar. Je gaat de jongens van Los, die gaan Brundle voorbij. 2 slagen. Dan draaien ze bij iedereen bij. En Tony Brundle had net aan het verdedigen geweest. Nou ja, dan gaat het sa. En dan gaat Los al even aan het verdedigen. Want dan kan er in de trederroute zitten van ik ben voorlopig baas in het klassement hier in Sleert. Dat ze vorig hier dus ik al won. En dan komen ze om het tonnen. Los voor en dan komt Tony Brundle er nog dicht achter. Maar dat gotje zal in de ring van de wedstrijd aardig grutter worden. En dan show hem de tweede man die het komt en die Michiel Kalsbeek ik al aan de kanscoat had. En dat is dus Henk rechts. En die pijler die doet het nog steeds heel goed. Prachtige beelden met zo'n skitterende loft daar op die Slettemer. Maar hé, wat gebeurt hier? Peter de Koe zit tussen bij Robert de Jong. En wat gebeurt er dan? Robert de Jong meesleurt. En die hing het aan de opsteker. En die viel aan zijn holle dat er bloed zit. En hij hing het aan de opsteker. En shot die man van Peter de Koe dat dan wel. Want dan wordt raast en alle, dat kennen ze alle verschrikkelijkste op beide skippen.
En dan wordt Robert de Jong aan boord geholpen bij Peter de Koe. En we hopen in de rit van deze uitsturing nog even te vertellen hoe het ongeveer met hem is. Want hij hier dan toch wel lijst. En die beide mannen hier ik nog een protestsingelkoor. Ik dat zal wel uiteten worden moeten. Jelle Talsma, die gaat voorbij ziet een meter. Dat die wel heel knap. Het dwarrelde nogal even voordat er wat naar voren kwam. Maar hij redde het dan toch op van ziet een meter. En Siete die het heel goed in deze wedstrijd. Want die bleef heel tijd voorin. En dan komen ze zo dus om de tonnen. Jelle Talsma voorop en ziet de meter daarachter. En dat weer echt een wraakoefening van Pieter Meter op zijn minnenwedstrijd van Juster. Doe hij dus aan het omslaan. En dat is helemaal net goed. Zag je die man dus dan terug. En dan leidt er wat in het wetter. Ik zei al, een bemanningslid van Henk Keizer. Nou, die gaan we even aan boord hellen. Hier wat een tikje gaan met zijn zwemvest achter de scoort. Maar die kon weer aan boord gebracht worden als zei Jeroen de Vos dat net bij. Nou, dan komen we naar de finish. In de finish weer duidelijk. Dat is hij had 3 keer won dit seizoen Delmer en Jelle los. En dat ben de man die het dien had op deze maar op een nij dus de winnaar. En ze zijn er van tevoren al heel blij mee. Let staan dan als het Scott komt, want dan ben ze helemaal blij. Toch het dolle heen. En ik mag nog zien als een van de orenkandidaten in staat is om erbij te komen. Want ze blikken zeker mee deze wien. Blikken ze de geweldigste man wezen die het voorlopig in deze vloot zitten. En er kan net een van de oren wat van. Alhoewel. Daarachteraan komt Tony Brundle. En daarachteraan komt nog Jelle Talsma die troscoot. Ze bluwen dichtbij. Dan zullen we even naar de complete uitslag. Noem eens 1, 2 en 3. Jenje al. 4e waar Henk Rechts. 5 centimeter. 6 Walter de Vries. San Sibo Siesling. 8e Michiel Kalsbeek. Dan Jeroen de Vos dus. 9e plak. 10 Henk Keizer. Over Kees Jonker. Dan 12 Peter de Koe. Daar is nog dat protestsituatie. Maar Robert de Jong. Jenje krijgt al. Kees Riesebos. Freddy van der Heijden. En als laatste dan Martin Vlasbloem. Krijgen we het klassement. Dan zul je daar op nummer 1 staan Delmer Los met 2,7 punten. Dan Jelle Talsma met 8. Sibo Siesling en Tom Brundel delen het tweede plak met 9 punten. Dan Henk Rechts met 10,9. Jeroen de Vos is dan de eerste die in de 20 punten komt. 23. Dan pakken we meteen op bij de 30 punten. Ziet de meter maar 30. Robert de Jong zit je maar 34. Maar het hing het ik weer even van hoe die protestsituatie uiteindelijk uitvalt. En zo gaan we naar onderen en komen we uiteindelijk onderaan bij Kees Riesebos op een 16e plak. En die sluiten met 44 punten.